Hi, ik ben Thomas in Beursbox.nl. Ik ga het hebben over koersvorming. Dat doe ik naar aanleiding van een video over die Trump-meme cryptomunt, waarbij in de commentaren wat rare dingen staan over koersvorming. En dat wil ik toch even rechtzetten en ik wil uitleggen hoe dat werkt. Nou ben ik zelf al sinds 1987 actief in de beurshandel en ja, dan weet je wel hoe dat werkt. Maar ik kan me indenken dat je daar, als je daar nog nooit mee te maken hebt gehad, dat je gewoon niet weet hoe dat nou precies zit. In die cryptomunt van Trump hebben de insiders, waaronder Trump, 80% van alle munten in handen. Maar die insiders hebben een lock-up periode van 3 tot 6 maanden. Die kunnen er dus niet uit. Die mogen dan niet handelen in die munt. Althans niet met die munten die ze daar hebben. 10% van de muntjes die zijn echt vrij verhandelbaar. En in die 10%, daar komt dus die koersvorming tot stand. En die koersvorming geldt dan voor alle munten, ook die munten die vastzitten. En nu is het zo dat ze niet alle 10% dat doen. Nee, de laatste transactie die is geweest, op welk moment dan ook, die laatste transactie bepaalt de waarde van alle muntjes op dat moment. Dus stel je nou voor, dit is maar een voorbeeld, een extreem voorbeeld, maar het is even een voorbeeld. Er is een koers van 25. En de laatste transactie is er 1 muntje en diegene zegt, ik wil dat ene muntje voor 100. Nou, en dan zegt een ander, ja, daar bied ik hem wel voor aan. Dan is de laatste transactie is dus op 100 en alle muntjes, al zijn het er 1 miljard, zijn dan 100 waard. De volgende transactie kan wel weer op 25 zijn. Dan zijn alle muntjes weer 25 waard. Dus het is niet zo dat iedereen op die 100 daadwerkelijk dat kan krijgen, want er is een vraag en aanbod. En het gaat er dus om, is er iemand die het aanbiedt en is er iemand die het wil hebben? En als die connectie er is, dan is er een koers tot stand gekomen. En die koers op dat moment, als dat de laatste is, geldt voor alles, voor alle munten. Maar de volgende transactie is weer alles open. Nou, en als er nou een enorme omzet is in die muntjes, dan zie je dat die wisselingen van de koers niet zo heel groot zijn. Maar is de handel dun of is er ineens paniek, dan zie je die uitslagen toenemen. En nu met die cryptomuntjes, dat zijn allemaal onervaren beleggers, dan zie je dat er heel vaak paniek uitbreekt. Ze zien die koers ineens ietsje zakken en denken, oh, nu moet ik eruit. En dan willen ze eruit en dan lukt het niet en dan gaan ze de koers omlaag, laag, laag, totdat er iemand komt die zegt, ja, nu wil ik het wel. Ja, en dat kan dan soms heel extreem zijn. En we zagen gisteren die koers meer dan 15% dalen in een paar minuten tijd. Ja, dat kan dan extreem uitspringen. En dan is het niet gezegd dat de koers dus terugkomt. Dat is maar net, wat is de volgende transactie die tot stand komt? En die bepaalt dan de waarde van alles. En zo ging die waarde gisteren van al die muntjes van 56 miljard terug naar 40 miljard. Tenminste, op het moment dat ik keek. Dat is de laatste keer dat ik heb gedaan, want zo interessant vind ik dat muntje verder niet. Dus ik volg hem niet zo, maar gisteren wel even naar gekeken. Maar zo werkt dus koersvorming. En je moet dus er rekening mee houden dat die dunne handel echt extreme bewegingen kan laten plaatsvinden. En dat geldt dus ook van wat zijn er dan voor mensen in actief. En je ziet dan op de beurshandel in aandelen die heel degelijk zijn, dat die koersbewegingen heel zeldzaam zijn. Maar juist in crypto, waar mensen echt onervaren zijn, daar zie je nog die paniekbewegingen die je in de reguliere beurs heel zelden maar ziet. Maar dat kan dan een externe factor zijn, waardoor die koers dus enorm verandert, omdat er dan toch of hebzucht, dat kan, dat heeft natuurlijk ook alles met die muntjes te maken, of ineens angst. Ja, en dat is bij onervaren beleggers natuurlijk veel groter. Maar koersvorming is dus altijd de laatste koers van een daadwerkelijke transactie. En dat is dus echt van belang. Dus of jij 80% hebt, maar je mag er niet in handelen, dan maakt er niks uit voor de koersvorming. Je hebt het maar te volgen. Ik heb zelf ben ik insider geweest bij een bedrijf. En op dat moment dat ik die insider was de waarde van mijn bezit was 200.000 gulden in de tijd nog. Toen ik eindelijk uit de lock-up periode kwam, was het nog 15 cent. Alles. Dat was in de internethype. En er was niks meer waard. Ja, helaas. Maar ik kon er niet uit, want ik zat in een lock-up. En officieel is dat dus nu ook bij die Trump-meme CryptoCoin. Die insiders hebben een lock-up periode van 3 tot 6 maanden. Officieel. Want ik weet niet of dat überhaupt gecontroleerd kan worden en wordt.
Bij Trump weet je natuurlijk nooit of het allemaal wel echt is. Dus ja, dat zullen we dan maar moeten hopen dat het officieel is. Maar dan kan het best zijn dat over 3 maanden, als Trump denkt ik ga mijn winst nemen, dat het muntje alweer niks meer waard is. Dat zou mij niet verbazen als dat zo zou zijn. Want het muntje is verder niks. Het is gewoon gebakken lucht. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!